Docent ontslagen na het uitkomen voor zijn heteroseksualiteit. Nadat de man openlijk vertelde een relatie te hebben met een vrouw, werd hij ontslagen. De schoolleiding vindt het ongepast dat de docent openlijk voor zijn relatie met een vrouw uitkomt. Een van de ouders zegt, met een hetero voor de klas ben je toch bang dat je kind besmet wordt. U bent van Indigo en wat is dat? Indigo is eigenlijk een zorgbedrijf en wij zijn van de tak preventie, verslavingspreventie. En wij doen allerlei preventieactiviteiten rondom verslaving en dus vandaag ook op de themadag in het Zincollege. En waar krijgen jullie zoal vragen over? Ja, we hebben de drugskoffers bij, hè. Er zitten heel veel samples in, dus ze kunnen ook zien hoe het eruit ziet. Dus daar krijgen we wel vragen over en dat trekt natuurlijk ook wel de aandacht. Cannabis en ecstasy zijn toch wel twee dingen die eruit springen, denk ik. Ja. Ja. Hoe heet je? Tuger Zijlstra. En wat vind je van de themadag? Ja, ik vind het wel een leuk onderwerp. Zeker over de discriminatie en zo, omdat er veel gebeurt nu in Nederland. Wel, ja, overal eigenlijk. En wat vond je het meest interessant aan het theaterstuk? Ja, over het pesten wel, want er wordt ook veel gedaan hier zo. Of ja, niet hier per se, maar gewoon overal ook. En ja, dat is niet zo goed. Doe je er zelf ook wel eens aan mee, aan pesten? Nee, ja. Als iemand wordt gepest, dan probeer ik het wel tegen te gaan. Gewoon zeggen dat ze dat niet moeten doen of zo. Okay. Is het niet zo dat je af en toe ook, ja, voordat je er erg in hebt, dat je dan zelf meedoet? Ja, soms is dat wel. Heb je wel eens te maken met pesten? Ja, dat wel. Dat gebeurt sowieso op school ook wel. Maar niet dat ik daar zelf iets mee te maken heb of zo. Ik zie het wel gebeuren. Gebeurt het niet dat je jezelf betrapt op het pesten van anderen? Nee, eigenlijk niet. Ja, ik zeg wel eens wat, maar dat is nooit echt. Dan weten de mensen zelf ook wel dat ik het niet zo bedoel. En zijn er dingen die je opvielen bij de nabespreking? Het was bij de nabespreking wel goed om toch even met een groepje erover te praten, zeg maar. En over wat je vond van het toneelstuk en of je nog zelfdiscriminatie ziet en pesten. Het ging wel echt over van die onderwerpen, net zoals pesten, internetpesten. Niet inzien wat eigenlijk dingen met iemand anders doen. Net zoals dan was er bijvoorbeeld een jongetje die werd dan gespeeld, zeg maar, als homo. Dan gingen de anderen hem helemaal pesten. Er zat er bijvoorbeeld een spastisch meisje bij, zeg maar, dat werd dan gespeeld als spastisch meisje. En die gingen die jongen ook helemaal pesten en zo, terwijl ze eigenlijk ook zelf heel veel problemen had. En ja, dat maakte wel duidelijk van je moet eigenlijk niet zomaar iemand anders pesten, want je hebt zelf ook heel veel problemen, weet je. Wij zijn een Mindmix. Dit is een theatergroep, maar we zijn een organisatie die op verschillende creatieve manieren sociale en maatschappelijke thema's bespreekbaar maakt. En vandaag doen we dat door middel van een theatervoorstelling. En wat is het thema? Discriminatie. En van alles daaromheen. Voordelen, buitensluiten, maar ook vriendschap, school, vrienden, ouders, van alles. Op welke manier heb je dat vormgegeven? We spelen een voorstelling, het is een ZEP-voorstelling, dus het zijn verschillende losse verhalen, verschillende losse scènes die allemaal kort het verhaal laten zien van jongeren die allemaal op hun eigen manier anders zijn en daardoor te maken krijgen met discriminatie of met vooroordelen of met generalisatie. Die dus allemaal erop aangekeken worden dat ze anders zijn of in een hokje geplaatst worden door de maatschappij. Ja, maar wel is LHBT, dat gaat eigenlijk over seksualiteit en over genderproblematiek. Dus die gaan het gesprek aan met de leerlingen, hoe gaan ze er ook zelf mee om als ze iemand kennen. De GGD, seksualiteit, hoe geef je je grenzen aan wat je wel en wat je niet wil. Dan heb je Jota met cartoons, van nou in hoeverre kan je dingen zeggen, maar ook dingen schrijven. En dan mogen ze daarna ook zelf een cartoon maken. Rots en water, daar leren ze een beetje zelfverdedigingstechnieken en om je grenzen aan te geven. En de laatste is roadtrip, dat is vanuit het verkeer gaan ze een laptop maken bij allerlei onveilige situaties. Wat zou jij doen in zo'n situatie? Je gaat naar het doel en het doel. We hebben je ook tegengekomen, het interesseert je niks. Goed? We gaan lopen. In 3, 2, ja. Zo, ik ben weg. Maar nu hebben we natuurlijk rots gehad. Dus komt er nu. We gaan nu als water naar de overkant. Dus dezelfde methode. Ik wil dan terugkomen in deze vierkant, maar dan andersom. Maar
Hoe gaan we nu? We laten elkaar voor. Je raakt elkaar dus niet aan. Je passeert elkaar, je bent hartstikke meegaand en je raakt niemand aan. Kijk of dat lukt. In 3, 2, 1, ja. Oh, toon. Ja, stel je wilt, je gaat naar iemand toe en die staan met z'n tweeën. Kan je je dan makkelijk aanpakken of pesten? Of zijn hun dan sterker dan jou? Ja. En wanneer je ziet dat die persoon alleen komt te staan, zou het er wel lukken? Ja, denk ik. Ja. En dat zou je ook terug in dit spelletje, toch? Oké. Gaat dit dicht gewoon? Ja. Wat gaat er nu nog gebeuren? Nou, nu krijgen we workshops over seks en GGD en zo. Ja, en over je grenzen, waar die liggen en zo. Dus dat lijkt me wel interessant. Oké, veel plezier. Dankjewel. Ja, dankjewel.